Mijn naam is Ruud van der Velde. Ik ben van Van der Velde Sleepcomfort, mode en textiel. Wij hebben hier een winkel in Weesum, die hebben al 64 hier. En wij verkeerpen in Jonken alles op het merk van Sleepcomfort. Ik kleren voor mannen, vrouwen, tot en met lietse benen, baby's, ondergoed. Je kan het zo gek net bedenken, al wij hebben het hier in de winkel. Wij broeken het Fries keren omdat natuurlijk een groot part van onze klanten hierin om jou komt. En een groot part ervan praat Fries. En die vinden het al wel mogelijk dat ze in hun eigen memmentaal geholpen worden. Want dat vinden wij heel belangrijk. Van een nijbed, dat is natuurlijk wel een uitgave die je doet en het is wel iets heel persoonlijks en dat is wel makkelijk. Vinden de mensen het wel mogelijk dat ze in hun eigen gewone taal geholpen worden. In plaats van dat ze in deftig Nederlands hun wensen en verlangens kenbaar moeten maken. Op zijn Fries, het is hier gewoon, het is dwarps, maar ja, dat je dan niet nog eens je eigen taal praten kennen, dat vinden mensen wel heel belangrijk. Mijn pa is correct na de oorlog hier in Weesum gekomen en die is met een heel iets winkeltje begonnen. En ja, dat heeft hem steeds verder uitbreiden tot wat er nou is. En goed, het is natuurlijk je uitkomst wat je grutsk op wezen maken. En de Friese taal je er ik bij. Boven dat werken wij wat beter omlang ik nog maar de laatste Friese bedenfabrikant die er is. Dus wij hebben een deel van ons assortiment qua beden kunnen wij zeggen, net alleen praat maar Fries, maar ik sliep maar Fries.